Nu. Drinken, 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 drinken. Ja. En jij maar leeg. Jij bent... Die van haar zit eronder. Niet waar? Jawel, er zit een laagje in. Kijk, hier. Fuck jou. Er zit een laagje in. Olie heeft het verloren. Nee, ik heb nog een meeste medium. Hey. Gast. ja, ik film. Ach man. Ja, ik ben echt al 10 minuten klaar. Ja, precies. Flos. Ik was echt al 10 minuten klaar. Je bent er weer naar lekker in. Ja, altijd. Ga je tot maandag, hè? Ja, dat is echt precies de moe. Doe maar. Doei! Hier! Hoe gaan we een wedstrijd doen? Hey. Kijk, Aurélie losgaan. Dit is jouw bier hoor. Hallo? Frit! Ja? Proost! Wat is? Ik weet niet van wie die cola is, maar maakt niet uit. Ah, mag ik een stapje? Erik, wat is het? Erik. Wat hoofd? 1, 2, kus. Ik probeer het. 1, 2, kus. Ja! Ja. Hoe? Hé, maar jongens. Ja, hé, bier. Gooi je er nou tussen je tieten, Irit? Gooi je er nou tussen je tieten, Irit? Nee! Zo ben ik niet. Ik ben beschaafd. Sociaal. Hij likt het er heus wel uit hoor. Jongens, ik ga.